diplomatieke vertegenwoordigers van de Republiek der Filipijnen, het Gemenebest van Australië, de Tsjechische Republiek, het Koninkrijk Denemarken en de Republiek Ecuador hebben vandaag hun geloofsbrieven aan president Chandrika Prasad Santokhi overhandigd. Ambassadeur van de Republiek der Filipijnen in Suriname, Joseph Angels, is een van de indieners. De diplomaat zegt dat het met het staatshoofd is gesproken over verschillende samenwerkingsgebieden, waarbij de bilaterale samenwerking tussen beide landen kan worden versterkt. We talked about several fields that both countries can engage in to the benefit of both countries. The importance of the labor sector for health and in agriculture and in science and technology and other fields was mentioned. And I look forward to moving that forward to strengthening our relations in those fields.